En dat wordt DZN met het liedje De Kleine Momenten. We gaan naar het smalste stukje Nederland, naar de gemeente Echt-Zusteren. En om precies te zijn, naar Zusteren. Vroeger komen ze uit Geleen, tegenwoordig wonen ze in Zusteren. Dus ze kunnen wel goed voor Zusteren. Zangeres Gwen. Gwen en Doebas in blijde verwachting. Dat mogen we toch zeggen, of niet? Ja, zeker. Ja. Ga je niet maar bevallen voor de vastelovend of voor het LVK? Dat is niet de bedoeling, toch? Dat is niet de bedoeling. Ik hoor niet benieuwd net. 30 april staat er pas op de planning. In ieder geval tussen haakjes op de planning, hè? Ja. Goed gerekende datum. Ja, goed. Dan mag nog even blijven zitten. Nou goed, we gaan het niet hebben over de aankomende bevalling. We gaan het hebben over het gaans anders, namelijk over die liedje wat stuit in de halve finale van de LVK. Het liedje Dit zijn mijn dag. Een Frans Hermans nummer, maar het is ook een typisch Frans Hermans nummer, hè? Ja, klopt. Ja, daar hebben we het schoons van gemaakt. In ieder geval ook al wie de eerste mix toen binnen kreeg, word ik er al heel erg blij met. Helemaal mijn ding. Dus ja, en het was goed gedaan dit jaar voor mijn gevoel. Ja, wie werkt dat dan? Kun je zo met een liedje en ga je dat dan zingen? Of heb je ook zelf nog inbreng op wat in dat liedje gebeurt? Ja, en natuurlijk hebben we wel altijd van tevoren even overlegd erover van wat gaan we doen dit jaar. Ook met Master Music en met mijn producer Jo Deuzings en mijn team eromheen. Zitten we altijd wel even om de tafel van goh, wat hebben we vorig jaar gemaakt en wat zouden we dit jaar gaan doen? Nou, en toen kwam er eigenlijk toch wel uit op een steviger rocknummer. Eigenlijk ook wel een beetje mijn stijl. Wat ik altijd wel graag heb willen doen. En nou, dan wordt er natuurlijk weer een overleg gedaan met Frans. En daar is we aan begonnen. En met dan stukjes wat hij zelf op de gitaar inspeelt. En wat er al van tevoren had ingezongen. En dan kunnen we weer keuren en stemmen. Maar ja, dat wordt heel gauw weer verroet. Ja, ik heb het liedje al gehoord natuurlijk. Ik heb me goed voorbereid. Het past precies bij die stemmen. Dus wat dat betreft hebben ze het goed weten te raken. Liedje nummer 41. Dit zijn mijn dag. Van Gwen uit Zusteren. We gaan haar niet op het podium zien, maar wel in een prachtige videoclip.